Hey iedereen, Wesley hier. En leuk dat jullie kijken naar deze gloednieuwe Wesley review. Maart is al begonnen en er zijn dus op één dag al zo'n 3 releases, waaronder de nieuwste EP van Yellowclaw, het nieuwe album van Secret en het nieuwe album van Rondé. Dus wat ik ook hiermee even wil zeggen is, geef me even de tijd, doe even rustig gaan. Ik zorg ervoor dat ik deze maand al die 3 projecten beoordeel. Dus ik probeer één voor één mijn tijd te nemen. Ik doe eerst wat ik nu al doe, eerst Yellowclaw, dan doe ik het nieuwe album van Sigrid en daarna Rondé. Dus, want ik moet trouwens ook nog andere projecten doen en dan moet ik ook heel snel, echt heel snel aanwerken en zo. Ik moet nog privé ook dingetjes op een rijtje zetten. Ik zorg echt voor als ik echt de tijd heb en dat ik echt voor jullie die video voor jullie zal maken. Dus. En voordat we aan de review gaan beginnen, wil ik ook nog steeds jullie aandacht vragen voor artikel 13. Want tussen 25 en 28 maart gaat de Europese Unie weer opnieuw stemmen wat ze willen doen met artikel 13, oftewel de uploadfilters. Stemmen ze ervoor, stemmen ze er tegen? Want als ze voor stemmen, dan passen overal uploadfilters op het internet toe om te kijken van, oh, van je plaatst bijvoorbeeld copyright materiaal, bijvoorbeeld van je plaatst een meme of een parodie, dan kan het geblokkeerd worden voor mensen buiten de Europese Unie. En daardoor wordt het voor ons heel moeilijk gemaakt om te kunnen maken wat wij willen. En als jij vindt dat iedereen moet kunnen maken wat je wil en iedereen moet kunnen zeggen wat hij wil, en als jij ook vindt dat het internet open en vrij moet blijven, dan zou ik zeggen, neem actie, want zoals altijd wat ik doe, laat ik altijd links in de beschrijving achter, zodat jullie contact kunnen opnemen met de Europarlementariër, een petitie kunnen tekenen of geld kunnen doneren aan een GoFundMe actie voor groepen die demonstraties organiseren tegen artikel 13. En dat is ook iets nieuws. Daar ben ik een beetje laat mee. Sorry daarvoor. Dat is ook Pledge 2019. Dat is een soort website waarmee je direct telefonisch contact op kan nemen met je Europarlementariër uit Nederland. Van wanneer ze beschikbaar zijn, op welke dag, op welk tijdstip. Dan kun je ook tenminste echt telefonisch contact opnemen met hun om te vertellen van, hey, artikel 13 is een slecht idee. Wil je alsjeblieft tegen artikel 13 stemmen? Wat je ook kunt doen is bijvoorbeeld naar die mensen tweeten of een e-mailtje sturen, want dat kan natuurlijk ook. En via Twitter kun je de hashtag SaveYourInternet ook gebruiken om meer mensen ervan bewust te maken van dat dit echt een dingetje is. En dat we dan het internet niet meer kunnen gebruiken zoals wij het weer zouden willen, zeg maar. Zoals ik al zei, als jij wilt dat het internet open en vrij blijft voor iedereen, zelfs binnen en buiten de Europese Unie, neem dan actie, klik op de linkjes in de beschrijving en neem actie tegen artikel 13. Want artikel 13 wordt alleen toegelaten als wij besluiten om niets te doen. Dus neem actie, zou ik zeggen. Ja. Maar laten we eens even hebben over de nieuwste EP van Yellowclaw, Danger Days. Oh man. Oeh. Oeh man. Oh man. Nou, dit is de standaard. Dit moet de standaard zijn van Yellowclaw. Dit is wat Yellowclaw al had moeten doen eigenlijk. En ja, deze EP is wel vet. Ja, weet je wat? We gaan lekker beginnen met de review. Want dan kan ik meer in diepgaand ook over vertellen van wat er goed gedaan wordt, wat minder goed gedaan wordt. En mijn algemene conclusie over deze EP. Danger Days is het derde EP van Yellowclaw na een voorgaande EP's genaamd Amsterdam Trap Music en Amsterdam Twerk Music. Na een voorgaande en meest recente album New Blood, die ik gewoon saai en onluisterbaar vond. Hoewel het duo in het album New Blood een rustige benadering met dat project nam, gaan zij met Danger Days de luide en hard bonk de kant op die fans zo graag willen horen van de groep. Ik heb al een album review gedaan op New Blood en als je die nog niet gezien hebt, link staat hier in het balkje of anders in de beschrijving. Want New Blood werd door de fans met gemengde reacties ontvangen en na het beluisteren van deze EP heb je echt het gevoel dat de groep naar de kritiek van de fans en misschien recensenten zoals ik bijvoorbeeld geluisterd hebben. Want deze EP heeft echt de muziek gegeven die wij willen horen van Yellowclaw. Kijk, sommige liedjes waren zeker niet perfect, maar ja, je kunt niet alles hebben uiteindelijk. Dit project voelt als een verfrissende verandering van de liedjes die zij geleverd hebben in tegenstelling tot de nummers die zij gewoonlijk uitgebracht hebben sinds nummers als Krokobil, Allermooiste Feestje, Thunder, Shotgun, Till It Hurts en Light Years. Want als je die liedjes zou horen, dan weet je dat de groep een bepaald soort geluid heeft. In Danger Days proberen ze meer te variëren in stijlen en het algemeen muziekgeluid, zeg maar.
Zo klinkt Give It To Me als een typische Yellow Claw nummer, maar dan hebben we ook bijvoorbeeld een nummer als Break of Dawn. Dat klinkt als een soort rave nummer dat sinds het begin van de 21ste eeuw uitgebracht zou zijn. Het nummer Jaxxit is waarschijnlijk één van de meest random nummers op deze EP. Want ze zouden waarschijnlijk een sample gepakt hebben uit een Bollywood film, wat ik zelf persoonlijk een soort van hilarisch vind. Zo moet ze het nummer Danger Days vernoemd naar de EP, waar je van die Alvin en Chipmunk stemmetjes hebben in het nummer. En oh man, als je dat nummer hoort, kijk, als je dat stuk hoort, dat verpest het hele nummer eigenlijk. En in 20.000 volts kunnen we een liedje horen die een combinatie is van trap en trance. Alsof je bij Sensation Black Band of bij zo'n soort festival die precies dat soort muziek draaien, zeg maar. Om zo te zeggen eigenlijk. Songwriting is er bijna niet zoveel te vinden om überhaupt op te kunnen focussen. Want ik denk dat zelfs het duo en de gastartiesten op deze EP er niet echt voor gingen. Behalve Yujin Tsuboba. Maar het is niet echt veel van wat die gastartiest zegt eigenlijk op deze EP. Deze EP is een hele verzameling van swingende, energieke, krachtige, hardbonkende en snelle en soms chaotische nummers die je bijna geen ademruimte te geven om bij te kunnen komen. Deze EP is echt voor de fanatieke feestbeesten of festivalgangers die niet stil willen zitten en helemaal naar de kloten willen gaan. Ja, ik heb het gezegd. Wat ga je daaraan doen? Give It To Me is een ongelooflijk openingsnummer voor dit project met het snelle tempo en de hardkloppende beat. Danger Days en Kaolo Part 4 zijn zeker niet geweldig, vind ik. Het eerste genoemde nummer begon goed, maar gaat daarna over naar die chipmunk-achtige stemmetjes die ik eerder opgenoemd heb. En die trommelvlies doorborende synthesizers die bij de beat drop te horen zijn. En oh man, dat was echt pijnlijk man. En Kaolo Part 4, ja kijk, de Kaolo nummers zijn waarschijnlijk hele grote favorieten bij de Yellow Claw fans. Het Kaolo Part 4 begon goed, maar na de tweede helft van de eerste beat drop die we horen, horen wij van die misvormde katgeluid die het ondraaglijk maakt om naar dat nummer te kunnen luisteren. Oh, weet je wel. Dan denk ik van, waarom zet je dat in je EP? Can't Help Myself is ook een nummer die je zou verwachten van duo. Break of Dawn is net een soort rave nummer, wat ik al zei, die je rond eind jaren 90 of begin 21ste eeuw zou horen. Het doet een beetje denken aan de soundtrack van de live action film Mortal Kombat, weet je wel. Ik zeg niet dat het hetzelfde klinkt, maar het heeft wel die vibe echt, op een of andere manier. Met die synthesizers en de toon en de snelheid en zo, weet je wel. En ja, dat. Je moet het gewoon horen om te grijpen van wat ik precies bedoel. Het heeft van die donderende en bliksemachtige synthesizers die het nummer zo tof maakt. En dat is een tof nummer. Bum Rush 2019 is waarschijnlijk één van de slechtste nummers op deze EP. Want vanaf de beat drop horen we tot het eigen tune die je zou horen uit de film Kill Bill Volume 1. Ik laat het even horen. Dat geluid hoor je de hele tijd op dat hele nummer. En dat maakt het voor me onmogelijk om dit liedje tot het eind af te luisteren. Denken van, hou op. Zet het meteen af of zo, weet je wel. Het is zo frustrerend slecht, dat nummer. Kijk, ik heb er geen probleem mee als ik die tune even hoor. Voor, laten we zeggen, een paar seconden. Want als we het heel eventjes horen, dan is het wel vet. Maar die tune tot het einde van het nummer af laten spelen is gewoon een marteling. Niet alleen voor je oren, maar ook gewoon mentaal. Je denkt van, hou op, zet het af, weet je wel. En soms moet ik het even gewoon op pauze zetten om er doorheen te kunnen gaan, weet je. Jaxxit is best grappig omdat het zo random is. Met de Bollywood filmstem, maar het is wel een degelijk leuk feestnummer eigenlijk. En op een gegeven moment wil je ook echt gewoon zo doen, dansen of zo. Zo ook iets wat. Het is wel niet dat je grap maakt. Het is zo grappig om te horen. Omdat het zo random is. 20.000 volts is dé epische afsluiter van deze EP. In dat nummer horen we dan zelfs een achtergrondkoor van die kunstmatige donderende tuba geluiden. En zijn er ook van die hardstyle momenten in dit nummer terug te horen. Kortom, 20.000 volts is echt vet om te horen eigenlijk. En
Ja, man, zo'n vet nummer. Ik heb zo het gevoel dat de duo een veel beter project hebben uitgebracht in vergelijking met een recente album New Blood. Je hebt er plezier mee, je gaat er zelfs helemaal van los. En tijdens het horen van deze EP zul je het waarschijnlijk moeilijk vinden om stil te kunnen zitten. Jammer genoeg zijn er ook nummers die veel beter geproduceerd zouden moeten worden. Maar dat gebeurde helaas niet, waardoor nummers als Danger Days, Kaulo Part 4 en Bum Rush 2019 kregen. Die ervoor zorgden dat ik mijn headset af wil doen of dat ik gewoon nummers oversloeg omdat ze niet goed zijn. En dan denk maar zo, ik heb een headset op, op een gegeven moment hoor ik een slecht nummer, dan denk ik van... Weet je, zoiets eigenlijk. Zo'n reactie had ik ongeveer. Ik heb niet echt met mijn headset gegooid of zo, maar... Je snapt wat ik bedoel. Deze EP is een stap in de goede richting voor Yellowclaw, maar het is zeker niet perfect. Want alleen de hardcore Yellowclaw fans zullen deze EP als een meesterwerk zien. En ik kan wel begrijpen waarom, want in vergelijking met bijvoorbeeld Los Amsterdam of Blood for Mercy... Denk ik dat dit wel uiteindelijk wel het betere project is van Yellowclaw. Uiteindelijk. Zo van, vind ik. Nou ja, wat voor cijfer ga ik deze EP geven? Nou, Danger Days EP van Yellowclaw krijgt voor mij persoonlijk een 6 min. Ja, het is tof. Het is ook het soort EP waar ik heel veel plezier mee heb. Dit voelt als een goede Yellowclaw project. Maar ik denk dat Yellowclaw iets meer hun best moeten doen met de productie. Bepaalde dingen niet moeten doen om ervoor te zorgen dat zij echt een top-notch project achterlaten. Of top-notch mixtape of album of EP, wat dan ook, weet je wel. Dus, maar ja, even nu naar Yellowclaw. Niels, Jim, als jullie kijken. Deze EP is wel echt wel vet. Het is echt kicken. Alleen, nummers als Danger Days, Kaulo Part 4 en Bum Rush 2019. Ja, dat waren een beetje no-go's voor mij. Maar soms moet je gewoon even goed kijken van de nummers waarbij jullie echt denken van dit is vet. Soms zijn ze niet altijd even vet. Soms moet je ze ook een paar keer even terugluisteren om te kijken van oké, is het eigenlijk wel goed. En ik snap voor jullie misschien dat jullie er heel gepassioneerd over zijn. En echt denken van dit is wat jullie maken. Jullie hopen dat het goed is. Maar je kunt niet iedereen tevreden houden, dat snap ik ook wel. Want er zullen altijd een paar mensen zijn die zeggen van oh, ik vind dit nummer of dat nummer leuk. En ik vind dat nummer niks, ik vind dat nummer niks. Dat kan. Dit is wat ik al zei, dit is een stap in de goede richting voor jullie. En ik hoop dat jullie hierdoor jezelf blijven verbeteren. Want dit is echt veel beter dan New Blood. Want bij New Blood was ik echt gewoon niet te spreken daarover, vond ik. En dit is wel beter. Sommige nummers waren gewoon zo erg, maar aan de andere kant, er zijn meer nummers. De nummers die echt goed zijn, zijn ook echt gewoon echt goed eigenlijk. En, gefeliciteerd jongens, jullie hebben jezelf echt flink verbeterd. En volgens mij heb ik New Blood een 2+ gegeven en dit krijgt een 6 min. En dat is een flinke verbetering vind ik. Dus ik zou zeggen, blijf vooral jullie best doen. Blijf jezelf vooral verbeteren en vernieuwen. Ja, ik ben echt benieuwd naar jullie volgende projecten eigenlijk. Dus ja, en wat ik kan zeggen is, Yellow motherfucking Claw. Yeah! Dus waarschijnlijk vinden de fans het ook helemaal te gek. Dus, ja, dat was dus mijn review van de Danger Days EP van Yellow Claw. Maar wat vinden jullie trouwens van deze EP? Vinden jullie het een goede EP of geen goede EP? En waarom? Laat het eens weten in de reacties onderaan in de video. En ik zie jullie de volgende keer weer terug in een gloednieuwe video van mij. Doei doei!